Yo Geektimers en leuk dat je kijkt naar deze nieuwe video! Wij gaan op 18 en 19 november naar Dutch Comic Con en we hebben er ontzettend veel zin in. Dutch Comic Con heeft dit jaar een wintereditie. We waren heel erg nieuwsgierig naar wat er nou precies op het programma stond en we wilden dit ook graag met jullie delen. Dit is waar wij naar uitkijken op Dutch Comic Con. Let's go! Laten we meteen beginnen met het toppunt van Dutch Comic Con. En dat zijn natuurlijk de special guests. Dit jaar hebben we echt een hele grote, de enige echte Spencer Wilding, komt naar Nederland. En hij is bekend van niemand minder dan Darth Vader. Hoe vet is dat die gast gewoon naar Nederland komt? Daarnaast komt er ook een acteur van een serie die ik echt al jaren volg. Once Upon a Time is echt mijn favoriete serie geweest voor jaren. Jared Gilmore komt naar Nederland. Je weet wel, die gast die Henry speelt. Hij is volgens mij echt al super jong begonnen en ik vind het gewoon super vet dat hij naar Nederland komt. Dit jaar is er ook iemand bij die het meest bekend is geworden door haar stem, namelijk Carolina Rafassa. Jullie kennen haar waarschijnlijk wel als Sombra uit Overwatch. Er komen natuurlijk veel meer special guests, maar die moeten nog aangekondigd worden en dat kun je natuurlijk allemaal op de Facebookpage zien van Dutch Comic Con zelf. Op Dutch Comic Con lopen natuurlijk ook ontzettend veel cosplayers rond. Daarom is er ook een cosplay catwalk en een cosplay contest. Doe jij nou mee aan een van deze twee? Laat het even weten in de reactie hier beneden en misschien kom jij dan wel in ons geekrapport. Ook dit jaar weer is er een artist gallery. Ik vind het zelf altijd heel interessant omdat er heel veel indie artists staan die zeg maar hun artwork daar verkopen. Maar er staan ook een paar bekende namen. Bijvoorbeeld Kenny van Dating for Geeks. Ook dit jaar kunnen jullie weer in debat gaan met verschillende gasten. Dit kan in de Cozy Corner. Een paar van de verschillende onderwerpen waar je over kan debatteren zijn bijvoorbeeld de kunst van het korte verhalen schrijven, schrijvers, lezers en boekwinkels. En mijn persoonlijke favoriet, Horror Ghost Mainstream. Ja, als groot horrorfan is dit natuurlijk mijn favoriet. Natuurlijk kan voor de geeks gaming niet ontbreken. Het is een heel groot programma met heel veel verschillende grote namen en heel veel verschillende evenementen, competities. En er is zoveel ook qua gaming te doen dat je echt ook even daar een kijkje moet gaan nemen. Zo zijn er bijvoorbeeld competities van Rocket League, van League of Legends, van Overwatch en nog veel meer. Natuurlijk kan je ook op Dutch Comic Con naar hartelust shoppen. Er zal meer dan genoeg merchandise te koop zijn en misschien ook wel van je favoriete game, anime, serie, noem het maar op. En dat is eigenlijk zo'n beetje waar we naar uitkijken op Dutch Comic Con. We hebben er ontzettend veel zin in en heb jij er ook net zoveel zin in als ons? Laat dan vooral een duimpje omhoog achter. Dankjewel voor het kijken naar deze video. Laat een comment hier beneden achter en vergeet niet te abonneren op ons kanaal. Tot de volgende video en zoals altijd, tot geeks!